Hallo, mijn naam is Jonas van der Ruiter en welkom bij een nieuwe komkommervlog. We zijn vandaag week 39 en we staan tussen een late zomerplanting Gomax in de Hoge Draat. We zijn bij het familiebedrijf van Rijm en Zoon in Zevenhuizen in Zuid-Holland. En vandaag wil ik meer weten waarom dat zij gekozen hebben voor Gomax en hoe dat Gomax het doet. Dankjewel Martijn dat we vandaag bij jou op het bedrijf mogen zijn. Kan je even je bedrijf voorstellen? Geen probleem. Wij zijn hier echt op een familiebedrijf van Rijm en Zoon in Zevenhuizen. Ja. We hebben ook nog 8 hectare paprika's in Berk roodrijst. We telen al komkommers sinds mijn overgrootopa vroeger begon. En eigenlijk sinds 2013 zijn we hoge draad komkommers gaan telen. En sinds 2019 hebben we een kast gekocht met belichting. Ja, daar zijn we nu in en wat me direct opvalt is de afgazing. Klopt. Ja. De afgelopen zomer hebben we daarin geïnvesteerd. Ja. Vorig jaar hebben we die investering gedaan vanwege voornamelijk motten en luizen. En ook gewoon gezien de politieke maatregelen dat we binnen een aantal jaren steeds minder chemie mogen gebruiken, vonden wij het de beste keuze om eigenlijk af te gazen. Afgazing is er niet zomaar. En het voorjaar hebben jullie ook te maken gehad met Cabif. Kan je daar ook iets meer over vertellen? Ja, Cabif kan een heel groot impact hebben op je bedrijf, omdat je plant wordt eigenlijk binnen een aantal weken helemaal geel en produceert bijna niks meer. Ja. En ook omdat de vliegende katoenluis het overbrengt, is het best wel lastig te bestrijden met chemie of met biologie. Omdat een vliegende luis prikt eigenlijk eerst een aantal planten aan en hebben al die planten al Cabif voordat die uiteindelijk doodgaat. En daarom is denk ik de gazen de enige manier om het effectief te bestrijden. We staan hier bij de Gomax, daar hebben jullie bewust voor gekozen. Kan je even vertellen waarom dat jullie voor Gomax hebben gekozen? Nou, deze teelt is 2 augustus geplant. Ja. En 19 augustus waren we in productie. We hebben voor dit ras gekozen omdat we in de eerste en de tweede teelt gewoon best wel last hadden van komkommerbondvirus. Gomax staat erom bekend een hele hoge resistentie daarvoor te hebben. En ook de meeldarresistentie is heel erg sterk met een hoge productie. Wij maken ook gebruik van een UV-robot van Octiva. Daarmee willen we eigenlijk ter ondersteuning van het hoogresistentiepakket van Gomax willen we eigenlijk de meeldauw preventief bestrijden. Kan je even vertellen hoe dat jullie gestart zijn? Nou, we zijn begonnen met een plantafstand van 2,5 plant per vierkante meter. We zijn op het 5e oksel begonnen met een setje. En vanaf daar hebben we eigenlijk alleen maar om en om hoeven dunnen. De afsplitsing was best wel hoog aan het begin. De eerste 4-5 weken van de teelt waren 8 bladeren plus. Ja. Met een plantlengte van 80 centimeter per week. Dus qua arbeid moet je wel in de gaten houden dat het best wel de eerste weken echt wel goed onder controle moet hebben. Ook qua bladbreken, dat je mooi het vrucht in het licht houdt. Om de vruchtkleur goed te houden. Jullie hebben ook belichting hier hangen? Klopt, ja. Hybride belichting. De eerste weken hebben we die eigenlijk alleen maar als bijbelichting gebruikt om de dag vol langer te maken. Nu proberen we wel gewoon de hele dag aan te staan met het LED. En in de ochtenduren, als het wat kouder is, vanaf 2 uur tot 1 uur of 9, ook met de zonthee. Ja. En hoe lang gaan jullie nog door? Met belichting? En met de teelt? Met de teelt willen we doorgaan tot week 45. Kan je ook iets vertellen van hoe je de plant er nu vindt bij staan? Nou, de plant staat nu mooi in balans. Er hangen ongeveer 7 komkommers per plant aan. Ja. En hij maakt nu ongeveer 7 bladeren per week aan met een bloei per week van ongeveer 8,5. En dat is voor deze tijd met deze belichtingsuren die we nu maken precies goed. Ja. En de belangrijkste vraag, hoe doet Gomax het? Ja, goed. Ja, de vruchtkleur is goed, de vruchtlengte was aan het begin ietsje korter, maar nu is het een mooie lengte. Dankjewel Martijn voor het interview, voor de waardevolle informatie en nog veel succes met Gomax. En u, beste kijker, ook bedankt voor het kijken van deze vlog. Wil je meer weten over Gomax of over andere rassen? Neem dan zeker contact op met onze accountmanager of met mezelf. Hou jezelf en je gewas gezond en tot volgende keer.